mensen, hier ben ik weer met een nieuwe video van mij, Warkro, oftewel Wart. En in deze video van de survival serie ben ik hier natuurlijk weer met Rune. Hallo. En wij gaan deze villager hut hier maken. En we gaan ook waarschijnlijk nog een klein beetje verhuizen, want alles is nog niet verhuisd. En ik dacht ook deze berg af te maken, maar dat ga ik natuurlijk niet allemaal on camera doen. Dus ik denk dat we best beginnen, Rune, met hier de grond te leggen. Dat moet uit zo'n gebakken steen zo. En dan zo, ja, zo'n coole steen. Gebakken. Zo, ja, ja. Gebakken zijn. Echt, Stone bricks hebben we nodig. Heel veel daarvan, denk ik. Wacht, ik ga even vertellen hoeveel. Wat bedoel je met stone bricks? Echt gewoon de... Ja, stone bricks. De platen precies, precies op platen. Ah, die, ja. Oké, en wij gaan dat dan nu eventjes doen. En dan zijn we terug. We gaan eerst gewoon de vloer doen en dan zijn we terug. Ja. Dus ja, tot dan. Oké, de vloer is geplaatst en we hebben meneer ook direct een repair en disenchant ding gegeven, zo'n stone... Slijpsteen. Slijpsteen, ja. En, want dat is wat die man heel leuk vindt en ja, kijk hem hier blij zitten in zijn bootje. Ha. We gaan nu het huisje opbouwen, maar daarvoor moet ik de screenshot erbij pakken. Dus als ze de basis al hebben, dan zien we jullie terug. Tot dan. Oké, we hebben hier nu de paaltjes gezet. Klopt er hier iets? Nee, ik heb er hier nog eentje vergeten, bruh. Ik ga de stek halen. We hebben dit dus gezet, maar dit gaat wel zo met een houten ex zo gecarved moeten worden. Zo de dingen daaraf af moeten halen. Maar ik heb op dit moment geen onderbreek je even. Onderbreek je maar. Hoeveel pillagers heb jij aangevallen? Ik was op zoek naar je stacks en ineens zie ik daar gewoon een chest dat half vol zit, maar allemaal bijna kapotte crossbows. Ja, ik was dus één keer gestorven en toen moest ik teruggaan voor zeg maar de Totem of Undying, want ik vond mijn spullen niet meer, maar ik wou nog altijd een Totem of Undying. Toen heb ik nog een paar pillagers bevochten, ja. Leuk. Hier tussen komt ook nog, wacht hè, hier kunnen die blokken al gezet worden. En daar die blokken kunnen ook al gezet worden. Hier komt nog een klein patroontje met stairs, maar voor de rest is er ook nog dat soort blokken. En inderdaad, eerst gaan slapen. Wij gaan dan nu eventjes de stone bricks allemaal zetten. Dus we zien jullie wanneer we daarmee klaar zijn. Oké, de muren zijn gedaan en we hebben hier ook het knoppetje gezet. En deze man zit nu helemaal veilig, dus we kunnen zijn bootje verwijderen. Als hij maar niet gaat lopen. En, ik heb een bed voor hem. Zo, helemaal jij hebt blauw. Een bed voor hem, inderdaad. Zet maar hier. Oh, sorry, dat was niet de bedoeling. Hier, mooi. Voor de eerste bewoner. Yeah. Je moet hem wel een naam geven. Ik vind dat hij echt een Bert is. Ja, hij is inderdaad wel echt een Bert. Hallo Bert. Hij heeft dingetjes, hij wil met dit bed wel... Ja, oké. Okay. Heb je een ex van hem gekocht? Yep. De okay. Onderhandelaar, trofee gewonnen. Yes. Ik dacht dus ook een ex van hem te kopen voor deze muurtjes gewoon te fixen. Want ja, dat moet wel cooler hout zijn. En we hebben hier ook nog glas nodig, Rune. Misschien heb ik in mijn oude basis nog wat glass panes. Ik weet niet zeker, doe. Ik zal wel even wat zand gaan hakken dan... Oké. Okay. We zijn hier toch dicht bij het water. Ik kan dan ook een ex van hem kopen. Gewoon kost puur drie emeralds. Een beetje te levelen. En dan... Je kunt daar gewoon een betoverd iron een soort van krijgen. We moeten nooit meer de mijn in. Ja, misschien voor kool. Wel. Oh, maar ik weet niet waar dat mijn... Oh. Ik denk dat mijn dingen bij mijn emeralds bij de oude basis zijn. Misschien heb ik die al meegenomen. Zit die in een van mijn chests? Maar ik denk het niet. Ik denk dat die nog bij mijn oude basis zijn. Volgens mij is 3 zand al genoeg. Dat zou kunnen inderdaad. Oké, okay, zit hier ergens emerald? Als hier nu emerald zit en ik zie het niet, dan ga ik echt dom lijken op video. Ik denk niet dat er emerald is. Kan jij mij eventjes wat emeralds lenen, Rune?
Ik zal u later terugbetalen. Hoeveel moet je er? 3, denk ik. Nou, ik heb er ook niet zoveel, hè. Oké, ik ga u later terugbetalen. De volle 4 ga ik u terugbetalen. Het is op video oh, joh, vastgelegd. gewoon rente of wat? Wow, Ja, joh, kom weg. tuurlijk. 33% BTW. Oké, hier meneer. Meneer, mag ik u ex kopen? Dank u wel. Ik heb ook een ding gekregen. De Haggler. Dat is denk ik de Nederlandse versie. Kut, dat is niet genoeg. Hoeveel Zo, moet ik dan en dan hebben? ziet dit er Zes. ook allemaal nog mooi Moet ik er zes uit. hebben? Echt gewoon, je hebt zes volle glasblokken nodig om 16 glasschijven te krijgen. Echte ramen. Oké, dat is wel. Ja, oké. Fucking dude. Ik denk dat eentje al genoeg zou moeten zijn, want er zijn er namelijk zo'n 16 zo'n blokjes op zo'n ding. Nou, denk nog ik. 3 extra dan maar. Ja, ik denk dat 1 genoeg zou moeten zijn als het realistisch zou zijn. Maar ja. Maar deze man die zit dus nu in zijn kotje. En ik denk dat we nu een dakje gaan maken nadat we de glass panes hebben gezet. En eigenlijk moeten we hem wel een vriendje geven. Hè. We moeten hem Echt, wel een vriendje hè? Geven. Dus dit is Bert. Eigenlijk wil ik een name tag. Ik wil hem echt gewoon Bert noemen. En dat vind je hij enkel in Bert Spaners, denk ik. Dat is de enige plek waar je die vindt, volgens ja, mij. Ja, name tags zijn best wel, ja... Rare. Heb je zo Ronald echt zo iedere aflevering... Nou, ik heb weer een paar name tags verzameld. Hoeveel Spaners overloopt die? Hoeveel ja, maar dan weet je ook gewoon dat iemand cheat. Hmm. Oké, 1, ook 2, gewoon, 3, die heeft zo'n 4. Hele bruggen gemaakt en die maakt ook gewoon hele bruggen waarmee dat hij over de hele wereld kan reizen. Wie? Ronald, die had zo op zijn eiland 4 bruggen gemaakt, dat echt meer dan 300 blokken lang waren. En enkel uit hout, echt gewoon stronken, hè? Niet eens gewoon een houtplank, echt gewoon stronken. Oké, ja. Oh, volledig hij is iets aan het maken ook. In de Repair and Disenchanting. Oeh. Oh, je hebt de raampjes neergeplaatst. Oh, kijk hoeveel mooier dit is. Oké, dan zijn de muren officieel klaar, Bert. En dan gaan we nu hem een dakje geven, hè, zodat hij niet in de regen moet zitten. Hé, Bert. Is dat een goed idee, jongen? Hier, krijg een broodje. Ja. Broodje. Kijk, hij heeft dat ook echt opgepakt. Ik kan dat nu niet meer oppakken. Dus hij heeft dat opgegeten. En ja. En toen was weg. Oké, dus we gaan hem nu laten. We gaan nu een dakkie construeren. En dat gaan we denk ik ook even op off-camera doen. Maar eerst gaan we ook slapen, Rune. Eerst gaan we slapen. Is het alweer zover, ja? Ja. Nee, nee. Dus we zien jullie wanneer er een dakkie op Bert zijn huisje zit. Dus ja, oh. Bert en toekomstige co. Ja. Bert en toekomstige co. Bert en de eerstvolgende persoon dat hier binnen gaat zijn, gaat wel Linda. Echt gewoon. Ja, Linda. Linda en Bert. En zij gaan gewoon een hele villager kolonie voor ons zij maken. Zij gaan. Ja. Wist je dat als je zo 16 brood geeft of zo, dan kun je echt gewoon 4 kinderen krijgen? Cool. Mijn villagers. Maar wanneer kan ik nu eindelijk slapen? Dit is nachts. Nu kan je slapen. Oh. Dus wij zien jullie terug als het dakkie erop zit. Het dakkie is zo goed als klaar, behalve dat ik hier nog wat glas in moet zetten. Voor de rest is het helemaal klaar. En het is volgens mij een klein beetje anders als op de Allee, in de... andere wereld, want daarop heb ik denk ik hier al vaste blokken gedaan, maar ik vind dit ook wel iets hebben. Ik ben niet zeker, maar op zich niks mis mee. Waarom hoor ik een skeleton? Het is een klein beetje meer puntig. Het kan ermee door, vind ik. Het kan ermee door. Jo. En hierop komt dan glas, zo. Ik heb wel even moeten kijken, want hierop moeten normaal ook zo fakkeltjes komen, want die had ik dan
Heel chill, maar ja, dat gaat nu wat moeilijker. Maar Ruben is trouwens ook weer moeten stoppen. Ja, hij mag niet zo heel lang, hè, dus ja, dat gaat wel vaker gebeuren. Maar dit is het. Hier komt dan nog glas, maar ja, ik weet nog niet precies hoe ik dit ga afwerken. Dat komt allemaal later wel. Dus dan ga ik hierbij niet de video afsluiten. Ik dacht de video af te sluiten, zeer zeker. Maar dat ga ik nog niet doen, want ik heb nog wat verhuiswerk. Dus ik ga wat verhuizen. Ik zie jullie als ik bij de oude basis ben. Oké, ik ben hier en ik heb mijn stuff al ingeladen. Ik heb ook mijn emerald, diamond, gold en iron in mijn inventory. Maar daarmee is dus ook alles in dit huisje meegenomen. Ik heb ook mijn crafting table, mijn furnace, mijn chest. Hier. En dus ja, ik ga nu mijn bed meenemen. En dan is dit huisje officieel mijn oude huisje. En ja, hier beneden zijn natuurlijk wel nog heel veel materialen die ik moet meenemen. Ik ga ook deze dieren, denk ik, meenemen. Of toch misschien een paar. En maar ja, dus het huisje staat nu leeg. Ja, op naar de nieuwe basis met het huisje. Eigenlijk zou ik echt veel van deze stuff moeten achterlaten. Maar ja, je weet nooit wanneer dat je iets kunt gebruiken, hè. Dus ja, tot aan het huisje. Niet het huisje, de nieuwe basis. Oké, we zijn weer aangekomen. En ik ga dan de oude basis hier in deze chest steken. En zoals ik al eerder heb gezegd, ik ga dit allemaal nog heel proper maken. En ervoor zorgen dat ik er wel iets van snap. Maar ja, eerst even in die chest. Ik ga mijn belangrijke spullen natuurlijk wel hier in het huisje steken. Zodat die niet kunnen despawnen voor een of andere reden. Ik weet niet waarom dingen zouden despawnen. Maar kool kan daar wel. Ik ga dat gewoon hier steken. Oh, hier heb ik al dingen. Oké, dat ga ik dan hierin steken. En dan ga ik dat gewoon. Ja, ook hierin steken dan. Emerald, diamond, gold, iron en coal. Very nice. Oké, dan ga ik nu terug naar de oude basis voor nog wat spullen uit de ondergrond te halen. En dan zie ik jullie daar. Oké, ik ga weer onderweg met een hele inventory. Ik heb al mijn redstone, lapis en coal meegenomen. Daarnaast heb ik ook nog mijn diamond pickaxe en mijn zwaard, mijn welbekende zwaard, dat toen echt gewoon een hele aflevering op één streepje was. Deze is trouwens ook heel laag op dit moment. Maar dan ga ik weer onderweg naar de nieuwe basis. Nog een laatste look at de oude basis. Hier gaan we nog best vaak terugkomen, doe. Maar ja. Ja, tot aan de nieuwe basis. Oké, ik ben er weer met een volle lading. Die dingen ga ik ook wel in de belangrijke chest doen. Dit allemaal maakt niet uit. Die ga ik sowieso in de belangrijke chest doen. Iron sword. Ja, het is een aandenken. Waarom ook niet? En dit. Maar het is dus heel lastig, want ik ben dus muziek aan het luisteren tussendoor. En het duurt ongeveer 2 minuten 20 om van de oude basis naar hier te komen. En ja, ik moet dus de hele tijd die muziek stopzetten. En ja, dat is wel zo'n beetje lastig. Maar voor de rest, ik doe alles voor jullie, hè. Mijn kijkertjes. Ik had hier nog ergens pearls liggen. Ja, 4 pearls hebben we. Oké, dat is heel chill. Die diamond pickaxe en dat ga ik ook gewoon hierin doen. En die string, dat mag hierbij. Oké, dan ga ik terug richting de oude basis voor waarschijnlijk een van de laatste runs. Ja, tot aan de basis. Vooral met stenen en flint en ja, alle soort dingen. En ook nog een paar coole blokjes. Maar dit gaat naar de nieuwe basis. Ik zie jullie daar.
Oké, ik ben er weer en in een gevecht tegen een drown is mijn zwaard gebroken, maar daarvoor heb ik wel een Nautilus shell gekregen. Very nice, gesproken werd. Oh, dat goud, dat heb ik ook gekregen. Dat ga ik op een andere plaats steken, namelijk bij mijn coole dingen, bij mijn ja, bij de rest van het goud. Hè. Ik zou eigenlijk mijn ijzer ook in ijzerblokken kunnen maken, maar dat ga ik niet doen. Ja, ik doe dat allemaal in blokken zodat ik plaats moet bes kan besparen omdat ik anders zoveel heb. Ik zou dat met ijzer ook kunnen doen. Ja. Ik weet eigenlijk niet wat dat je met zo'n Nautilus shell kunt doen. Misschien kunt je daar. Ik weet niet. Ik heb geen idee eigenlijk. Maar ja. Ik ga nu voor de vierde keer, denk ik. Voor de vierde keer, denk ik. Terug naar de oude basis. En ik zie jullie daar, zoals altijd. Oké, ik ben er dus net achter gekomen dat ik mijn laatste inventory hier heb moeten komen halen. Maar eigenlijk heb ik nog moeten terugkomen met mijn diamond pickaxe voor dit allemaal mee te nemen. Want dat wil ik natuurlijk ook wel meenemen. Maar ik ben hier klaar, dus ik kan de chests kan ik ook opruimen. Het gaat hier wel echt heel treurig eruit zien, zo zonder chests. Maar ja, het zij zo. Dat duurt wel een beetje lang, dat is een beetje awkward. Ah ja, en de ovens natuurlijk ook. Daarvan heb ik ook de dingen al mee. De kool heb ik daarvan al mee. Maar dat was het dan. Die ga ik er gewoon laten staan. Maar ja, dan ga ik nu terug. En ja, eigenlijk voor een semi-laatste keer. Ik ga ook, als ik terugkom, ga ik ook leads meenemen voor een paar van mijn dieren. Oké, nee. Zou ik dieren meenemen? Ik weet niet. Nee, ik denk dat ik ze gewoon hier ga laten steken. Die arme dieren. Ah ja, wacht, ik heb hier ook nog van alles. Oeh, dat kan ik nu ook al meenemen dan. Goed dat ik daaraan denk. Niet dat ik daaraan dacht of zo, maar. Die chest kan ik dan ook direct al meenemen. Oei. Ik denk dat ik hier per ongeluk eens heb gestampt. Dat ik het niet door had. Maar dan ga ik ook direct al alles. Ook al is het niet allemaal volgroeid. Ik kan gewoon alles meenemen. Ja. Het gaat wel heel sad zijn om te zien. Gewoon alles zo helemaal leeg. Zo. Dat is helemaal leeg. Daar heb ik nog een zaadje. Dat kan ik ook meenemen. Zo, ik ga voor de rest wel alles laten staan. Qua hekjes en zo. Gewoon qua aandenken. Als ik hier later terugkom. Zo. Daar heb ik nog een klein beetje. Dan ga ik hiermee naar de nieuwe basis. Oh, dat was niet de bedoeling. Zo, dus verdrink ik hier nog. Dus, ja. Back to the new base. Komen. En onderweg heb ik ook nog een paar veldjes geroofd van villagers. Ik denk dat ze dat niet heel erg vinden. Ja, dan ga ik nu nog een laatste keer terug. Ik heb trouwens ook deze boog, die is echt bijna volledig. Maar ik heb boven. Heb ik ook nog bogen met enchantments erop, zo met power en zo. Kijk, hier heb ik power 2 en hier heb ik een breaking 1. Dus ik ga eens een dingen maken, zo. Hoe heet dat? Zo voor. Wacht, wacht. Zo met iron. Oh, ik weet niet meer hoe dat dan heet. Wacht, wacht. Ik ga er even naar kijken. Ah ja, een anvil. Oké. Dus ik ga eens een anvil maken en die dan allemaal samen nemen. Maar nu ga ik met deze pickaxe terug voor de ja, al die dingen mee te nemen. Ik weet het ook niet. De Nether Portal, dacht ik te zeggen. Wauw.
Ik dacht, ja, oké, laat maar. Ik ga terug naar de oude basis voor de laatste keer. Oké, ik heb het helemaal uitgegraven en nog een klein beetje extra, zodat ik zeker niet te weinig heb. Maar dan nu ga ik nu voor de officiële ceremonie alle toortjes weghalen. En beneden ook natuurlijk. De glowstone hier ga ik wel gewoon laten staan, maar ja, omdat dat veel te moeilijk is om mee te nemen natuurlijk. In de gangen ga ik ook de toortjes laten staan, dezelfde reden. Maar hier niet. En dan is officieel deze mijn abandoned. En ga ik nu officieel naar de nieuwe basis. En laat ik officieel voor de laatste keer deze basis achter. En kom ik nooit meer terug. Allee, ja, misschien ooit nog. Maar ik ga ook deze dingen hier allemaal meenemen, want die vind ik wel heel leuk. Ik heb die toch in mijn inventory, ja. Heb ik die opgepakt? Ja, ik denk het. Ik had die beneden had ik er ook nog eentje meegenomen. Oh, hier zit een skeleton in. What the fuck doet die daar? Ik dacht dat jij hier niet kon spawnen. Oké. Okay. Nu kan hij daar sowieso wel spawnen. Als ik deze weghaal. Maar, oh, oké. Okay. Zo. So, dan is deze basis, dit huis en deze mijn officieel abandoned. Oh, oké, dat ga ik niet pakken. Oké, laat maar. Abandoned. En dan ga ik nu officieel voor de laatste keer terug naar de nieuwe basis. En alleen niet voor de laatste keer naar daar, maar ga ik weg van deze. Dus je hebt me goed bewezen, basis. Tot ooit of nooit. Kan ook. Dus ja. Dan gaan wij. Oh, ik heb geen eten meer. Dan gaan wij naar de nieuwe basis. Met deze inventory trouwens. dag. Oké, okay, en dan ben ik nu terug. En dan gaat het meeste wel in de belangrijke chest. Want boeken zijn heel zeldzaam. Zijn best moeilijk te maken eigenlijk. Dus die gaan ook in de zeldzaamheidschest. En ja, ik ga gewoon hier al de dingen steken dat ik vandaag heb gehaald. Heb ik nog ergens boeken of leer of zo? Of papier? Nee, niet direct. Ik zie ze niet direct. Hier ook niet. Hier ook niet. Oké, okay, maar dan ga ik hierbij deze video afsluiten. En ik hoop dat jullie ervan hebben genoten. Ik heb er zelf wel van genoten. We hebben helaas afscheid moeten nemen van de oude basis. Maar ja, tot de volgende video. En ja, ik weet niet wat we daarin gaan doen. Je zal wel zien, denk ik. Dus dag en tot dan. Yo, yo, yo.